het verhaal zien achter de Squirrel Cottage. Het eekhoornshuisje. Dit kan een item van 10 seconden weer, of misschien zit er wel een heel leuk verhaal achter. Oh. Hier beginnen we. Een goedemiddag. Goedemiddag. Mevrouw, Ja? kent u ons? Nee. Wij zijn van L1 programma Onderweg. Oké. Heeft u het wel eens gezien? Ja, heb ik wel gedaan. Oké. Wij reden hier langs Ja? en wij vroegen ons af vanwaar de naam Squirrel Cottage. Nou, En toen keek ik op de brievenbus. En toen hadden we het, hè? Ja. Oké. Eichhorn! Ja. Wat Ja. leuk! Ja. U bent de familie Eekhoorn. Zo kun je het ook zeggen, ja. Maar Eichhorn, dat klinkt Duits. Ja, nee, we komen oorspronkelijk uit Oostenrijk. Uit Oostenrijk. Uit Wenen zelfs, ja. Aus Wien. Ja, genau. Oh, leuk. Ja, is het zeker, maar hier is het ook mooi, dus... Ja, maar ik ben wel eens in Wenen geweest. En, wanneer, hoeveel jaar Och, geleden? dat is al heel lang geleden. Ja, En ik vond dat heel indrukwekkend om in dat reuzenrad in het Prater. Oké. Dat zijn eigenlijk een soort van touringcars in een Ja, reuzenrad. dat gaat Hè? het rond, ja. Ja. En waarom heeft u Wenen verlaten ooit? Omdat mijn man in Nederland werk kreeg, dus ooit in Arnhem en nu zijn we hier in Limburg. Mist u het niet? Nee, we gaan er regelmatig naartoe. Dus. Maar als je jaren geleden geweest bent, moet je gauw nog een keer gaan, want er is nou heel veel veranderd. Het bruist weer in Wenen, het is weer leuk. Sinds? Hoe lang? Nou, sinds we weg zijn eigenlijk is het steeds Is het gaan leuker bruisen? geworden. Ja. Nee, maar echt, er is heel veel veranderd. En ja, al die gebouwen en zo, die zijn er nog steeds. Maar ja, gewoon het hele leven is een beetje vlotter geworden. Waar ligt dat aan, denkt u? Ja, ik denk de bevolking is ook veranderd natuurlijk. En heel veel oude dingen qua traditie en zo, die zijn toch een beetje losser geworden. En we hebben niet meer zoveel graven en wat je nog meer hebt ervan. Oude adel en op die manier. Is, Dus het is wat minder stijfjes geworden. ja, dat Terwijl zeker. ik vind Oostenrijkers altijd wel heel relaxed. En... Ja, hangt er vanaf waar je naartoe gaat. Oh, Want de Wener zelf is eigenlijk als mopperer bekend, een beetje chagrijnig en aan het mopperen. En dat is ook zo. Ja. Als je ooit in een café geweest bent en daar kwam zo'n oude ober aan, hè? ja? Ja, het is meer mopperig als wat anders. Knoteren zeggen ze hier. Ja, dat komt aardig in de goede richting. Hoe lang bent u weg uit Wien? 54 jaar. Wow! Ja, dus ik ben langer hier in Nederland dan ik ooit in Wenen gewoond heb. Ja, ik ben geen held in hoofdrekenen, maar die rekensom die kan ik maken. Maar u zegt, we gaan nog regelmatig terug. Hoeveel familie heeft u nog Ja, dan? familie is bijna niks meer, maar we hebben nog wel vrienden van vroeger. Dus dat blijft. Hè. Maar ja, we komen allemaal een beetje op leeftijd. Dus. Ziet u zichzelf nog terug gaan? Nee, de kinderen zijn hier en ja, wij hebben ons leven hier opgebouwd. Dus nee, het is leuk om op vakantie terug te gaan. En ik denk zo echt in de stad zou ik ook niet meer willen wonen. Dan zit je hier ja, beter? het is geweldig hier, ja. En je bent zo in Duitsland, zo in België, dus en Nederland is ook mooi. Want als u dan nog even uw moerstaal wil spreken, Ja. dan bent u zo over Nee, de dan grens? praat ik met mijn man, want die komt ook uit Wenen. Ja, oké. Dus U spreekt gewoon nog... Weens, ja. Weens. Ik merk wel dat het minder wordt, maar als je 2-3 dagen terug bent in Wenen, dan is het er weer. Hè. Ja. En wij hebben sowieso een beetje een raadtaartje van Nederlands, Duits, een beetje Engels erdoor. Dus Met z'n tweeën onderling? ja, dat Oké. is
En een beetje Engels, omdat uw man heeft ook internationaal gewerkt? Ja, dat ook. En ja, het slijpt er toch in, ook al ik luister maar naar het journaal of zo. Dus er is genoeg Engels. Hè? Ja. Ik vind die rollende R zo mooi. Ja, dat vind ik fantastisch. Heb je hier in Limburg ook trouwens? Een beetje in deze contraien ook. Ja. Hoor je ook vaak in het dialect een rollende R. Is dat meneer Eichhorn? Meneer Eichhorn? Nee, wordt slecht. Ja, R. En toen ik net in Nederland was, kwam een keer de groenteboer aan de deur en toen zei hij tegen mij: "Goh, kom jij een keer kraden?" Dacht ik, wauw, ik praat Nederlands. Hè. Dus, ja. Dat is een hele leuke. Nu weet ik dat anders in elkaar zit, maar toen was het wel goed. Bent u nou ook een... u heeft een heel subtiel gevoel voor humor. Is dat ook typisch Weens? Nou, Weens is een beetje meer zwarte humor. Oké. Toch vaker, maar ja, ieder mens heeft zijn eigen humor. Dus. Ja. Maar wat is volgens u het belangrijkste verschil tussen Oostenrijkers en Nederlanders? Of Oostenrijkers en Limburgers, of misschien nog beter gezegd, Wiener en Limburgers? Nee, Oostenrijk-Nederlands. Dat is, ik weet toen ik voor het eerst ergens een kopje koffie kreeg, kwam die koekjesdoos en dan mocht je 1 koekje en dan warm ging het deksel weer dicht. In Oostenrijk zet je een bord met koekjes neer en dan pakt iedereen wat hij wil. En ik denk dat is wel echt een verschil. Is misschien nu ook weer veranderd hoor. Joost Smeets, emigreren. Nou, echt. Dat is een cookie monster is dat. Ja, nou, ik wist niet wat mij overkwam. Zo, nou, vlug terugtrekken. Oké, dus... Maar hier krijg je vlaaien, dus ik denk dat kun je niet vergelijken. Dat krijg je zo'n halve vlaai en dan is het ook goed. Ja. Weet u nog de eerste keer dat u Limburgse vlaai had? U was natuurlijk die zakkertochten gewend, hè? Ja, natuurlijk eten we dagelijks hoor, maar en de apfelstrudel, hè, moet je niet vergeten. Nou, ik denk dat we zijn nu 35, 36 jaar in Limburg. En de eerste verjaardag die ik daar ergens meemaakte, kreeg je zo'n goed stukje vlaai. Ja, dat bedoel ik nou met die zwarte humor. Dat is zeg maar, oh die zakkertorten, die eten wij elke dag zo. Want er komt er weer eentje met zakkertorten aan als het over Wenen gaat. Hè? Ja. Ja, net als die kaaskoppen hier in Nederland. Ik bedoel, dat is ook zo. Ja. Als je kijkt naar en dat is uw man toevallig, of misschien u zelf wel, een voetballiefhebber? Nee, ik niet, maar mijn man wel. Ja, oké. Moet het die hebben? Nou nee, want hij hoort een beetje slecht, zei u. Hè? Want hij liep, of misschien liep hij wel weg omdat hij er geen zin in had. Maar ze kunnen tegenwoordig enorm goed voetballen, valt mij op in Oostenrijk. Ja? Ja, het gaat de laatste tijd, echt de laatste jaren gaat echt supergoed. Nou, daar kan ik niks nuttigs over zeggen, Nee. dat weet ik niet. Oké. Wat zijn uw hobby's? Koken, lezen, knutselen, handwerken, soms ook in de tuin, tuinieren. En uw man is voor zijn werk van Oostenrijk hier naartoe gegaan. Wat even zonder merknamen te noemen. In de chemische industrie. Oké. Oh, dan zit je hier in de... Ja, oké. En wat deed u dan als hij aan het werk was? Nou, omdat hij ook vaak of langer weg was, overnacht en zo. Wij hebben dus 2 kinderen en ik was gewoon thuis. Ja. En ik heb het heerlijk gevonden hoor, een soort luxe. Dus Ja. financieel was het niet nodig. Dus. En het was, denk ik ook, als ik me een beetje in mijn eigen situatie verplaats, belangrijk voor u dat er iemand was als de kinderen uit school kwamen. Ja, dat ook. Maar ja, nog eens familie hadden we niet. Aan het begin moet je ook eerst weer kennissen en vrienden opbouwen. Ja, dan moet je er zelf voor zorgen. Zijn de kinderen hier geboren? Ja, alle 2. Oké. Dus die hebben Oostenrijk nooit gemist? Nou, we gingen inderdaad of ieder jaar naar Wenen op vakantie, naar oma, opa en alle andere familie. Dus daar hebben ze wel heel veel meegekregen. Ja. Zit er nog wel iets Oostenrijks in de kinderen? Bij de een wel, bij de ander niet. En wat zit er dan nog in?
Dat u zegt van die ja, een dat is heeft typisch. echt dat gevoel ook voor een beetje dialect. Vindt leuk zoals in Oostenrijk toe gaat. Houdt van Oostenrijks eten. Ja, dat spreekt er gewoon aan. Leest ook boeken die in Wenen spelen of in Oostenrijk. Dus dat vindt ze heel leuk. Ja. En de muziek? Nou, Operette? operetten zijn we wel vaker geweest. Hier ook in Sittard in de Schouwburg. En dat vindt ze wel leuk. Maar zeg maar zo boerenmuziek of... Volkstümlich? ja, dat is niet zo haar ding. Oké. En wat u betreft? Nou, ik vind het steeds leuk. Ik weet, vroeger thuis was dat notant. Er was meer operetten en zware dingen. Maar ik begin steeds leuker te vinden. Dus... Er is hier niet zo ver vandaan een Oktoberfest, hè? ja, nee, dat hoef ik dan weer niet. Nee. Dat is niks voor u? Nee. Oké. Als ik ga ik in München. En daar ben ik ook nog nooit geweest. Maar nee, ik hoef dat helemaal niet. Tot slot, als je dus naar het Wenen van vandaag zou willen gaan, Ja. wat mag je dan absoluut niet missen? Ik vraag dit voor een vriend. Ja, hetzelfde. Nou ja, ik bedoel de oude gebouwen en zo en de restaurants en eten, dat blijft natuurlijk. Maar er zijn hele nieuwe wijken eigenlijk met veel jonge mensen en ja, het is een heel ander gevoel dan vroeger. Het bruist. Het bruist, inderdaad.